spanning is iets dat heel veel voorkomt tijdens de behandelingen. En dat is zwaar, dus vooral mentaal en emotioneel zwaar. En in je lichaam hou je dat vast. Het is belangrijk dat je dat wel herkent, dat je die spanning hebt. En dat je dat ook erkent en ook accepteert. En dat je een lichte vorm van ontspanning weet te vinden door bijvoorbeeld meditatie of mindfulness. Ademhalingsoefeningen kunnen helpen. Yoga en dan restorative yoga. Daarbij maak je vooral gebruik van kussens of een dekentje wat lekker dicht tegen je aan zit en dat je het bij jezelf kan houden. En wees vooral mild voor jezelf. Want het is oké dat jij die spanning voelt. Leren ontspannen is eigenlijk heel lastig om te doen. En het is verstandig om daar wel hulp bij te zoeken. En denk daarbij aan een begeleide meditatie of een begeleide mindfulness sessie. En om hulp vragen is eigenlijk helemaal oké.